Maar ik kan zo een kop. Dat was typisch, hè? Toevallig elk jaar wat doe je hier? Absoluut Jenny vandaag. Ik kreeg net een tip van zie je dat kalfje er wel. Maar of dat is in mijn zeel, anders heb ik vertellen te regelen. Ja. Chic, van de twee klassen. Ja. Sure, dat heb je nooit gedaan. Nee? Nooit. Dat had nog meer niet gedacht. Chic. Dat was ook dadelijk in de zaal. Een geweldig schoon seizoen wens ik dit jongen. Super. Goed, goed. Ik heb helemaal goed. Dat is wel gek. Dat is tot uit. Kameradski. Anne? Ja, gaan we eens beginnen, hè? Nervus? Gaan we eens beginnen? Ja, mee zo. Weet je? Ja, maar. Dat is geen leuk. Tuurlijk. Probleem. Super. School ook, hè? Ja. Nee, richting. Ja. Gaan zo. Dat Ja. is leuk dan. Help ze maar even. Ja, help ze maar even. Hier wordt geholpen weer. Bliksemaflegger. Ja. Goed gedaan, nee. Ja, super gedaan. Weet je dan, ik heb hem wel. Ja, en heel luks. En heel luks. Geef me eens instructies. Ik weet het. Dat is zelfs nog geleden, dat weet je meer. Ik krijg bovenin allemaal vast of vast. Nee, maar die helpen moeten vast. Die zijn op lengte, die hebben ze de goede lengte, joh, hè? Ja, dat volgens mij. Lang nog een beetje beter volgens mij. Ja. We nog niet dat we besteken. Nee, maar dat is voorspellen. Ik vind het echt wel. Hoort te klein. En dat past niet helemaal. Ah, de Oh, boeken. wacht even. Die zit niet goed. Dat verser dan de vlog. Ze zijn met twee bezig, hè? Een uur en achter bezig. En die helpt niet op de klok. Luc maakt het wel makkelijker op zo. Die zit hier achter ergens achter. Wat was het? De helft? Die helft zit Oh, hier. hè? Albers moet helpen. Nee, hè? Er is maar één helft, alleen naar voren toe. Hè? Ja, maar die zat achterom. Door de stream. Dat weet ik. Ja, dat is er nog. Ja. Oh, lekker. Ja, dat is dit gewoon nog chic. Dat is zo pret. Het is een mooi gemaakt. En dit ook een werk, dat was het dus. Om nog meer te versteken. Dat is al een woordvak. Ja, dat is wel even klaar. Ja. Ja? Oké, de eerste medaille, maar dan gaan we zien wat wij gedaan. Die dingen gaan we een beetje blijven maken. Hier ligt er even kijken. Ja, nu nog een blank van. Ja, vlog. Ja, ietsjes. Eén drop. Korter, ja. Ik ben Peter van Soes, Oeswame, 50 jaar. Gewoon aan de Rijksweg, met mijn vrouw, 2 kinderen, 2 hun. Dagelijks leven ben ik accountant, werk in Ruiver. Ja goed, dat is in de notendop waar ik ben. Ik ben al 11 jaar lid van de Opslokkers, dat is mijn jubileumjaar. En in de jubileumjaar ook nog prins mogen werden. En ik ben ja, penningmeester van de Opslokkers. Ik weet niet of ik dat al gezegd heb, maar knip ze alles maar goed. Ja, angst knip ik wel. Maar goed, ja, wie vindt het om prins te mogen worden? Ja, dat is een droom die uitkomt. Ik heb nooit gedacht dat het nog een keer zou gebeuren. Kijk, ik ben 50 jaar en denk ze van ja, dat gaat nu toch niet meer gebeuren. Ik heb altijd gezegd van, toen mijn 50ste mogen ze me een keer vragen. Ja, dat is toch gebeurd. En dan ga je toch in een droom uitkomen en dan, ja, dan wil ik er ook volop van genieten. Jazeker. En wie staat het eigenlijk met de zenuwen? Ja, nu gaat het wel. Nu valt de zenuwen wel met. Maar ik denk als ik daar naar boven moet, dan zal de zenuwen wel zeker wel komen. Dat denk ik zeker. Maar we zien wel. Het komt allemaal goed. Tot slot, wat is het thema dit jaar van de Opslokkers? Motto is, dat is geluk. Dat is geluk en dit is voor mij ook geluk. Om hier de 67 voorganger van de Opslokkers te mogen zijn. Dan wens ik u heel veel plezier en ja, heel veel geluk met het uitroepen. Dank u wel, gaat helemaal goed komen. 9 oktober hadden we bestuursvergadering en een paar dagen van tevoren werd ik dan gebeld door een
ander bestuurslid, dat is zo te zeggen. Hé, voorzitter, dingen staan door. Nou, hé. En een paar dagen later heb ik met de Vos gebeld. Dus ik ben gebeld en dit. Nou, en toen waren we eigenlijk heel snel over eens. Nou, 9 oktober bestuursvergadering gehad. En voor mij 4 dagen later had hij van het jaar worden. Oh, nee. Nee joh. Ik ga je niet langs, want de mensen wachten boven. Het is een jongen met een grote familie. En die familie die staat hier. Ja, dat een beetje... Ja. Jong man. Jonge man. Neem maar zo'n jonge man. Die heeft ook een link met de boerenbroeders, net zoals zijn naamgenoten. Hey, ja. Ik weet niet of dat je dagen. Ik ga je niet langer in spanning, is dit klaar. Kom maar te vuren. Want de bus komt gaat later. Dat is er ergens. Als je er zo wel weg. Kom maar, joh, over. Oh, maar dit. John! Dat is lustig, oké. Ja, jongens, zaak. Het zaag moet op een gegeven moment nu even zwichten. Maar het is wel zo dat we een geweldige 67e prins hebben mogen uitkiezen. En ik denk dat het samenwerking met alle andere verenigingen dat het zeker gaat lukken. Dat is geluk dat Peter op een gegeven moment ook vandaag onze nieuwe burger is van de opstokkast. En ik zou zeggen Peter, doe eens even het woord, want en die het spel. Ja jongens, meegelopen in de ruimte. Hij had ook niet meer gedacht dat dat een keer zou gebeuren nu, maar ja, het gaat toch een keer gebeuren. En ja, we worden met z'n allen gaat vermaken en zo'n feestje. Gans was vanochtend, vanavond nu. Maar jongens, ik ga het niet alleen doen hè. Dat snap ik al. Ik heb er ook een paar adjudanten. Twee, wel. Twee normaal. Ja. Twee kansen. Ik heb ze allebei gevraagd. Ze zeiden allebei direct ja. Daar word ik ook heel blij om. Meneer adjudant, ik denk dat het geurt wel. Je kunt zaten weer dat zal zijn, maar... Kan even. 11 jaar geweest. Lopen. Tim, lopen. Ja, rustig. Ik kom met televisie. Spannend hè?
komt al her. De 67e prins. Dat is wel een hoofdstuk. Maar, want heel even schot doen ze met de zin. Ik wil dat doen met de box staan. Dat proberen we ook zeker het hoogtepunt niet verpast. Dat is geluk. Maar wat is dat doen? Geluk is dat op een gegeven moment dat we gezamenlijk hier een feest vieren. Maar dat we op een gegeven moment alleen de hoes komt. Want de combinatie is eigenlijk geluk. Dat is geluk dat de hopzoekers dit jaar geweldig onderschreven. Gisteren had ik nog een geweldige prinses van de Vlomputsen, Anouk, was degelijk. En dat was besluit. En we wilden zoekt, Voelman Moensma, Peter en Judy. En we zien daar gewoon nog een keer bij de Maxikit weer. Dames en heren, ik wil heel graag aan u presenteren onze nieuwe prins van de Hopstokkers 2019. Dat is geluk, hier is terug, Peter de Derde!
onze nieuwe kerstverse prins van Tennisgeluk, Gerrit Wolfgever. Flip, spelen. Hoge bal. Oké. Opgekomen. En daarnaast ik dus wel door. Ja jongens. Leer zwaar van jullie. Dat wordt ik ook wel niks van Peergroep. De druim heeft toch goed gekomen. Dat is nooit de aanvuur. En toen ze gevolgen als prins, als voorganger van de opstokkers, hebben we ons geen over te twijfelen. Druimen komen toch een keer goed en dat is gelukt.